Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Wat rij produ kaba, kate koye piwe. Kate koye piwe. Ishi asowe beji. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Wat rij produ kaba, kate koye piwe. Kate koe piwe. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Oh, oh. Kate koe piwe. Koe piwe, Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Kate koe piwe. Kaba Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Ida watre brudu kaba, kate koe piwe. Kate koe piwe. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Kate koe piwe. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Oh no. Kate koe piwe. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Kate koe piwe. Ide Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Kate koe piwe. Pi, we no sabi. Sikida kundre, we no madre sing. Ogrida kundre, we no madre sing. Watre brudu kaba, kate koe piwe. Ja, goedemiddag volgers, goedemiddag. Ik ben er weer. Ik heb een kans, ik look op de man blok me baga. Maar ik wil iedereen bedanken nogmaals voor de vorige programma van mij. En iedereen die me ook shared wil ik bedanken. Want ik ben tapboom en misschien mi ben eigenlijk de man pour me ineens gewoon 2 minuten dat de man pot me baga. Ik wil iedereen de groeten doen. Ik zal even met je praten, maar ik ben ook even bezig technisch. Nou, meer why doe Alasani. Laten we kijken, anders kan ik ook niet volgen wie mij groet. Ja. Ja, ik denk dat jullie opgemerkt hebben dat ik vorige week, of maandag nog, helemaal ben stopgezet. En ik heb opgemerkt, ja, wanneer men de waarheid spreekt, dat de mannen lobasani. Dus volgens mij, mi moest lezen uno era sranamang. Mi moest lezen wie sranang. Je mi begin vallen of tide. Omdat ik me
Isabi, wala mala sabi, tak Bouterse, me take wan tulisik ba. Usap tak meneer Bouterse, na wan dictator, trouwens karamang amana disi. Dus dat weten we van meneer Bouterse. En te we knap bakamang, do we knap 100% bakamang. Maar, isa sa mijn actie misdrijf af. If je nou maar doet vrije meningsuiting, if je nou maar die kritiek op een regering of op een sma, dan mijn actie misdrijf af. If na echt democratie wat baka, of men wil de democratie te grabbel gooien, mag je vrij praten. Isabi, en als man moest doen, isabi, lex kapu, of wang, voor mij take, wolf is schaps, vagno, zoals sani, moest tapu, nanga de soort san disi. If you want block me, if you want tap me internet, do tapping. Ja? Maar het tra-systeem def communiceren naar volk. No span nga mi bar, mi tego ba 22 November, dan waluku en ma pour mi bar. Ja? Want de dingen gaan niet zo goed. Dus mo liba Bart ete. Dus koluku seipsa. Goedenavond iedereen vanuit het buitenland, ja. Ik zeg oh, een wolf is schaapskleren. Ishe. Daarom wil ik mijn volgers dan. Een wolf is schaapskleren. Isabi? Dus even de leiders. Minok mine karning. En mi sapi beschrijven aan poku. De leiders dan 3 voor 5 agenda tapu. Vertellen jullie eindelijk de waarheid aan de mensen. Mensen, ik volg een heer wiki lang. Dat volgens mij mijn taxes op boeren. De regering doet dat heel goed. De regering gaat, mensen geduld hoor. De dollar gaat weer naar 57 en dan gaat van 57 naar 3,50. Dus mensen moeten lezen. Dus mensen, wat is dat karta? Mensen, passion meki. Mensen, uno furo. Want de man met CV, nee furo. Mensen moeten jokken doen. Ik ga voor jullie jokken, want alles gaat goed. Alles zijn ego boom in a kondre. Alles zijn niet. Dan kan de man stop me internet moro. Kan de man jim moro MB. Of van de VHB. Of VHB of VHS. Ja? Dus. Volgers. Kan de mim lejoenu. Kan de mim tegen waarheid. Sepsa. Wel er gaan wel heel veel dingen goed mis hoor. Nog steeds. We zien mensen die ze nog plaatsen. Ze zijn nog steeds bezig met mensen plaatsen. Ik vraag me af, waar is het beleid? Maar goed, ik ga vandaag alleen maar goed praten. Ja, de president doet het goed. Mevrouw, de president doet het goed. Ministers doen het goed. Vooral van ministers van Red Suriname doen het goed. Ja, en de president gaat ons pakketten geven hoor, president. Maar president, je moet niet vergeten, die pakketten die je verdeelt, toch? Die pakketten die je verdeelt toch, president. President is fake news hoor. Maar president, je weet, Nankusin praat niet. Is hij toch? Het praat gedocumenteerd toch, president? President, kan je vertellen, of kan een persoon u vertellen, waarom die grote gebouwen pakketten krijgen? Waarom die welgestelde, de niet-potimang, geen pakketten krijgen? Kom begin naar de pakketten die de baga. Met tegen de pakketten. En president, je weet,
ben ik spaar 2 toch. Er is een woning daar. In een week, zeker 2 tot 3 keer, president. Ga dan in een woning. Pato Allegri straat. Ik geef je ook het adres hoor. 19. Gaan er zoveel pakketten daar. Je weet, volgers, ik had het al gezegd. Dat de pakketten die zie. Potisman en kiespakket. Kan de things maar kiezen? Dagolukus maar kiespakket. President, misap tak you aan een octopus. Of octopus. Of 10 anumang. Of 50 anumang. Maar het gaat heel fout met de pakketten. Heel fout. Mi apo aantal bewijs ba. En moet je de pakiraf mi echa moro bewijs kom. Not the right person, not the right place. Komt je. En ik ga naar juiste man, naar juiste precies dat pakket. Isabi toch president. Maar je doet het goed hoor. Maar je controle, als het ligt in de lichtpaarse, dan ga je problemen krijgen. Maar president, je moet niet boos worden hoor. Want ik zit niet hier om je te pesten. Ik zit niet hier om je te bespreken, president. Maar check de man, Fino. Check de man, want ook kost Chotelal. Maar wie heeft zoveel pakketten weer besteld bij Chotelal? En wat kosten die pakketten? En hoeveel chuku is er weer betaald, president? Heeft u commissie, want u hebt een commissie, heb ik gehoord. Is dat al gecontroleerd? U hebt ook een kwaliteitsmanager aangenomen. Heeft ze dat naar gekeken? Ja toch? Heeft ze naar gekeken? President, u hebt gezegd Red Suriname was sitting. En mi saptaki was sitting. No keer mi internet era. Want mi netak negatief. Mi saptaki was sitting. Maar a controle. Want de belastingbetalers. Toch? Joma verantwoording. Of wat ik money van IMF. Voor paisos op pakket. Uno tapang a pakket. We houden maar voor de gek naar een pakket. Sorry, era president. Maar uluku even na bayo aan bij de man geest era. Uno maar tapang a de sanat, no? Ja? Uno maar tapang a de sanat, no? President. Mino me kailangan nga de pakket. Maar me actie you. Met minister voor Sociale Zaken. Presenteer del ning desmasay kis de pakket. Da yoshi tak 70% ne klop. Maar benja. De my fellow lopotis maning in. Goluko pene pakete go president. You no go mananga controle. Mi betakeng ba duet trafasi. Ube beschuldigd de paasman. Sorry, de lichtpaasman. Dat de man voer naar een pakket. De man take money naar een pakket. Maar de man make money naar een pakket. Maar president, dat is zijn fout. Mitak was aan verkeerd, president. Mitak was aan verkeerd, president. Dat president. Dat kan de wel raak naar tapuera, president. Maar misap takina sap alasani. En isap mina man, mina ap je nummer, mina ap je geheimnummer. Dus mina man epi desani toch president. Maar president, ino man check wat u red Suriname ministers no? Ino man check de no? Wat moet tegen president? Wat tegen? Is een minister voor volksgezondheid. Ino man takang no? President, ino man leer wat toe voor red Suriname minister voor lees missief no? Kun je ze niet een training geven
om mijn cijfers te lezen. Volgers, isabi, minawang bespreek manja. Maar isap amar, ano amar aliara? Amar. Minister Amar. Minister Amar. Ik heb het een paar keren gezegd. You omekwas ma beledig a president. You omek president Santoki tek sheng om you. Want tanga no, want upurwa SLM directeur, ufenwa chiwang upuring. Maar a very man samus mopo in a torifu security bedrijf Blaze. We draaien eromheen. Corrupt. Want het mag niet besproken worden en de president mag het niet weten wie ermee bezig was. De president mag ook niet weten waar de gelden gaan van die pakket. En wie nog stelen en wie nog eten en wie zich aanbieden met een corruptie, een corrupte CV. Isabi? En de PG zelf wordt gemanipuleerd door allerlei domme verhalen te vertellen. Want de persoon heeft nooit gestolen. Die steelt nooit. Want alleen de lichtpaarsen hebben gestolen. Want dat is een lichtpaars voeren. Maar morgen mooi wang. Unesro dat top voor een lichtpaars. We zullen de chinchima van lichtpaars. Maar dan gaan we de bigimano zullen voor lichtpaars hebben. De bigima. Nee, sroto. Want er wordt nog steeds koffie gedronken met hun. Ja toch? Want zij zijn de kapitalisten. Waar wij armen, toch de stranamang, wisranang, muspina onder het ding. Want dat heeft ze toch? Dat heeft ze. President. Enough change boto snel. Apari. No change pari. No. Jompen wat traboto. President Santoki. Aboto pide no. Volgens mij. Aboto dati. Yo sumu. Je gaat zinken. Je gaat zinken, papa. Ai, je gaat zinken hoor. En niemand. Isa want to swabe taki toch? Dat hij mij heb me tak ja, maar je hebt die mevrouw ook ondersteund en die meneer. Me tak ja. Maar ik ondersteun Suriname. En ik heb Wisranang ondersteund. En ik heb Red Suriname ondersteund. De bosetting. Mi no dra poko yo ala lesi. Maar de mago me kwa mooi poko toch. Wo go setting. Maar ina boto di sera president. Ano ina boto dis mi den kiera. Want a boto. If na IMF, if na diaspora, if na sot money yo chakong. Lek van mi taki. Adala ogo moro hei. Chara dala nanga oli pres go walis moro hei. Dat is stranaman sabiera. Want no. If you no look boom. Mi no hoping. Kom taki. Tak adala dis go 20 nanga 22,50. Mi no hoping. Tak a oli pres o opo. Mi no hoping. Tak dalak moni no defcha dresi ko. Want dresi no de kaba. President. Ino mataka amar no. Weet je, volgers. Wisranang. Isa sami merk op. En boven de parkeer af me toe. Je moet voorzichtig tegen die woordenkeus. Misschien wel mijn podja familieboot. Is het dat president? De volgers misdrijf invullen. Dus president Santoki. Mopo uit de familieboot. Jompo tapa boto.
pe kan go 10 na 15 jaar, yara, if iwani. Yara? If iwani, mopo uit a boto. Toevallig met je een aantal volgers van mij, met je Baso Marcel, met je Bertje Renfrum, de actie mee, hè. De tijd dan familieboot. Dus president Santoki, niet Nankusing heeft gezegd, mijn volgers zeggen het, moppen uit de familieboot. Gooi wat traboto. Die zet strana zij beloof de strana man. In zet dat je setting, je red Suriname, doe en de strana man. Jara, doe en de strana man. Dat je zegt, oh shit, if you not aan 10, na 15, na 50, na 100 jaar. Maar botot pay de no, mi de tapa veld. Juist de man zei verteren dat alles gaat goed hoor. Nou maar president, ik ga een pakket, ik ga boeren. De pot is mijn kies een pakket her. De pot is mijn dapper. Lala, lala kuku, pindabella, chocolade, mars. Ano true. Ano true. Mek de mafi, go onderzoek, mek de stijgi a real. Mek de no college you. Maar president, Latour, isabi taki me volgt toch. Want ik praat ook met de mensen. Want wij op Latour, een tijdje, we hebben las. En een Latour wang foto à la zee. Dan met ik over een shelter voor Latour. En dus masai rokodape, misapo een aantal dingen. Want ik doe ook wat. Maar ik heb loop met reclame. Samen doe gilibisma. Daarmee dat ik voor sabi ook actie fesmalen. Ik ben niet, als ik wat iemand geef, dan ga ik het op voor alle wishes. Ga ik naar Star News, of ik ga naar SR Herald, of ik ga naar Facebook, van een aantal geweldige Facebook. Mooi. Maar ik ben meer aan het type libisma dat die. Maar president, you know man takanga Merwin leef lang no? Dat hij niet namens de president moet praten. En president, you know man kar Merwin leef lang no? Wat is dat? Abe mabait via pito? Abe kos via pito? President mim chari tot herene baka. Isap tak aswagri ves abe met kabinet leest. Hij toch afspraken met die lichtpaarse mensen? Weet je dat niet, president? Of moet ik je per brief of per e-mail of per... Kan ik me doen per telegram, no? Ja, toch, we hebben ook nu telegram, een app telegram. Dan kan ik me zeggen per telegram je komt. Dezezelfde Merwin Leefla. Dat was minister Potamale coördinator. Mensen, ik ga over Latour vanaf praten. Ik ga praten over mensen die dag en nacht daar werken. Ja toch? En 7 maanden geen salaris hebben ontvangen. Anderen hebben geen 6 maanden geen salaris. Maar wanneer PCS problemen heeft, wanneer PCS mensen als mij ook niet kunnen handelen, dan sturen ze mij naar Latour. Dan mevrouw dat bij me. Dan vraag ik me was poiti, dan heb me. Ja toch? President, maar dat is mijn adres more of spoit me. Dat is mijn adres more of spoit des maar zijn kontrape. En er komen zoveel daklozen naar daar. Utek des maar wagi. Dan Merwin ek oplei karansa. Merwin etek disi. Merwin e beloof dati. Namens de president. Dat mij kon een vrouw van een speltje voor kabinet-president. President, inoman takanga a coördinator voor para. Sabe chare swagri kop pot tapadena lis. Sabe tak nga lekpas tak TVAPB ko nga Stef U. Wana U bewa potting. Dabo kwa nga stem dat na NDP. Lichtpas.
Akse e family no. Im tega im aksama sama vrouw ben taki dat de semsma dati ook op play karansa ook op play na latour gides ma say roko so tranga say luko de dagloze pedes ma van buurti e chamchi black yes wara nagas ma van buurti e hodes ma bon te ya roko ma van odu de pai de wap chimoni ko ki yu prasi de ja minister voor volksgezondheid pot was het coördinator dape. Laten we geen politiek bedrijven. Laten we geen politiek bedrijven met mensen. Want wat is maar lek slaaf. Sma sabe da schaal 4. Dan wat tramai pot ding. En mek moeite pot na schaal 7 en 8. Dan uno etek voor na 5 salaris. Dan as man is mek moeite. Per buurti na as man een probleem dan gaan de sots man is. Dan mij tek een rover. Een ex-rover. Mek en toch libis mabaka. En toevallig misaba boy. Een rangula tour boy. Dan 60 mo une paya ma salaris. Dan mam go roof president. Kan ik attacken een minister fee. En van een staples missiva. Oteng op pay desma. Amai kis wan kas dape. Minister Anwar payu edede. Yesuko probleem. Mim leidesma yu an bus. Paya bus a 600 kolu fu chada yu oso. Dan blim dem ek desma bi krim prasi fu. Dan yo shisot libis ma wap dape. Mim doen. Uwan shi. Of kan de mim leidesma pot na DNA na president paleis. Me kushi na sot libis ma wabe tamaka. Da we purwa wagi of tu wagi wasma. Wat ufeta ka mano bapala politik partij. Da may du buroko. Era mi edena nga uno era. We zijn hele dag bezig om te kijken wie NDP'er is, wie dit is, wie dat was. Nu zijn we af met ABAP'ers. Dus we loeken hem af ABAP moro. Dus we loeken zo via P'ers, naar HVB'ers. Uno baete. Dat na uw beleid. Dat na uw visie. Dat na uw missie. As always wasi. Minister. Une kabana nga da sadisi. Une kaba. Dat teme takso. Da ufentak met taksani. Mana uno serf ay sukasani si. Mi tego ba efu bigi de persma. Amak de HVB'er. Amak de NDP'er. Amak de VAP'er. Amak de NPS'er. Amak de Palumang. Amak de wastrana na wastrana mang. Maar we doen kwa krabu. Iwa bigiton. A politiek ba. Het is klaar. Ko luku. Voor we go vooruit. Ko luku. Voor we luku de chimang. Ada de chimang. Go duper. Go bigi hode furman. Go bigi luku de masa IT na 10 salaris. Go luku de masa 16 na IT bedrijf. Wa minister sa apong opleiding instituut. Sa tek money voor ching. Ching no ma kies de money ete de euro. Een minister een schrijver uit dat bedrijf. Mag een minister bedrijven hebben? Mag een minister universiteit hebben? Dat we lul op chima. Of dat man een NDP'er, of een man een Palu, of een HVB, of een VAP'er, of een NPS'er. Nee, hij is niet van mijn partij hoor. Hij is een NPS'er. Kom ik de lukken de man voor VAP'er, of kom lukken de man voor ABAP'er. Of nee, dan moet je aansluiten bij me hoor. Op chimpoti man. Of op chimpoti vrouw. Huh? Nou als er 5 in vastma. Dat is maar mopo nou. Want als man een NDP'er of partij loer. Als man gewoon ABAP.
Gaan wij als Surinamers zo om? Wie serenang na sowe go makandra om? Was maar zij voor die schaal 4. Huh? Tak libis ma DNA-leden minister na aplas. Voor de daklozen. Tere mij kostribi na mi mofodoroja. Na pe me bel. Na shelter latour. Dat me weer desma edet ak jongen ewan to mij donstribi na mofodoroja jongen. Is toch niet netjes? Dan praten we over toerisme. Zijn deze mensen die dadelijk iedereen moet gaan weghalen? Dan gaan jullie zo met dit soort mensen om? Is dat jullie kwaliteit? Of voor mij, Isabi, voor mij is maar, de man zegt, de man zegt, doe takuru, de man bevredigt de schrijf naar de je jong. Dan moet ik tegen hoe je wiswasieren. Ze komen klaar, weet je? Is dat toch tegen de vrouw? Sorry hoor mensen. Als dat kwam to minister, dan kwam to beleidadviseur. Tegen maar doe een hat sani. Als dat kwam klaar. Ai, me kado. Ai. As sikkie wij sikkie zo. Als je kwam klaar taplibisma. Voor fuck them up. Minister. Mi tegi wale sik babi teolo. Mi teda betre. You poor desma. Yara, sang no sabi na beleid. Sang no sabi lazy mesifa. Sang no sabi lazy tak even man kiswa mesifa. Ipaya man. Omdat hij geen VAP'er is, omdat hij de lijst van de VAP of de NPS of de Pachaloer voorkomt, dat je die peras man. Yara no, laat ook keertje ophouden. Minister, Amar, Paidesma. Wat heb je nog Paidesma? Dan meer uittijden aan voorzitter. Met Paidribus. Aka koteka 2000 golunami. Met Paidribus saka na yu oso. Mino poten na ministerie. Met saka de na yu oso. Dan je zie, dan kan je de man kan krijgen mofodoro. Dan kan krijgen passie drapen. Dat je begrijpt. Na een soort libisma waar we te maken. Brief me. En misref ik ook knap dat pekotegi sani. Want je liegt en je weet niets. Snap je? Ik vind het jammer van je vader die zo slim is hoor. Ja, dat beter ik pa beter 10 jaar mora ja. Want je geeft paso zo shing. Ja, want mina sabi paso. Dus no mek me belediging. Bigi pur a furma say pot dape sa ineens wama o go bau dape amane luku dara koman amane luku da balang nee wat dat is niet belangrijk die mensen moeten doodgaan ze moeten geen salaris krijgen maar hij moet stelen want hij stuurt de aannemer om het gebouw te verbouwen en te bouwen ik weet niet wat is jongens sana beleid jongen dus Merwin in een ba jong. In een ba denk ik voor jong. Ik draai een bond dape. Sa in een papier van bond. No make me opitoria. No make. Ik heb nooit bij wan santo. Actie de man voor een shelter. Sumana na kusi. Omdat mina danga sensatie. Mina danga rotsoy. Me do libis masani. Maar mi ba make me neng. Nanga ala wisha washa actie festmalen. Dan ben ik ook knap op ala podium. Ala sa ay, ik geef mijn schoenen aan, ik geef een rolstoel aan. Nee, actie festjes terwijl werif me. Tak na ku in komitak me edu libis masani. Mine du sensatie. En me kisa grani, me kan natuur gima grani. Maar gerstak bepalas ma de lobby kotilent. Ja, knapo 50 apparaten gehad van X-bedrijf. Ja, geweldig hoor. Hier nou. Mitegi wansma. We hebben een dorpsmentaliteit. We hebben geen land. Dus bepaalde leiders voor nu. Ja? Bepaalde leiders hè. Nou, komt dat ja, allemaal naar leider. Allemaal kade leider.
80% tot 85% wetenschappelijk. Samitaki en met teka verantwoord. Jullie hebben een dorpsmentaliteit. Lek wat dorpus maar we denken. Jullie zijn nooit off the box. Jullie gunnen elkaar niet. Je eigen VAP'ers gun je niet. Lastang. Lastang. Yereno. Minister. Sorgo. Kades makom. And if you want play Karansa, in een arki, dat dan play Karansa, arki murwi leef lang, want hij zegt toch alleen maar domme dingen aan je, want je zegt verder ook domme dingen die hij aan je zegt. Ja? Ja? Toch? Want zo zijn jullie gewend. Want je luistert, je neemt niet eens feedback. Ben je daar geweest, minister? Heb je met de coördinator gesproken, minister? Maar we hebben die kruisers, man. Hoe lukt de boeren kosares mij doen? Hier, minister. Ga je eerlijk komen vertellen over security bliss? Wat is eigenaar van een bedrijf? Misabe toch? En dan continueren. Want u gebruikt een man, lek een popje toch? Is dat toch? Papi, doe. Pop, pop, pop. Zo werkt het aan libisma. En de libisma dat zij met de man gebruikt, daarom uno loopt me toch. Daarom uno loopt me. Want uno gebruikt wat de pakje af me. Is je dat pakje af me? Uno gebruikt daar. U stroto een aantal dingen, maar de no doe. Zou je moest ben doen. Dat met tantak altijd. Dat me op alle bewijzen met taki. Beste mensen, ik hoor langer. Want ik merk op de man 40 minuten dat de man want jens me toch. De papa want jens me. Ja, want wanneer de waarheid spreekt, dan geeft dat de spam. Er zijn een aantal items, unom vergeet die. EBS DT, SLM Breaking News, Irekba, 100 miljoen. Teka Breaking News van de day. Is je een directeur kwijt, de man van een slachtoffer. Je check SWM, breaking news. Ja toch? Wat belangrijk is motaki. Met de bezig onderzoek. Minister ROGB, SBB. Yo. If you look sang wat aantal mij doe. Dus zo nanga udo export. De Oppenheimer Pijkba. Ja, Oppenheimer Pijkba. Dat dadelijk te motaki. Toch? De carrière. Want de metaki met dat gedocumenteerd. Na een grafiek alasan motaki. Dat moet zo doen. Dat de regering moest converteren. Na een verteerde volgers. Na een verteerde wisranang. Sa epsa. Ja, katvangers uit de mij katvangers uit Holland. Ja. Kareka no, ay kareka troepen. Ja, troep. De mij maar katvangers. Wel de luidjes er aan toe no de. De colère nu wordt katvangers, ja, klopt. De mij gebruikt de katvangers, want de luie Holland toe er. Yes, bisap toevallig wat toe maar zij gebruikt katvangers. Maar goed, na de massaak met tak over Stranang. Ja, moet tak over Isabi. Ik kom volgende week. Mensen, ik ga geen datum meer doorgeven. Want ik heb opgemerkt, als ik datum doorgeef, dan zit men op de loer voor Kirmi. Want, isabi, dan heb ik dat een regering, hij doet weer boom. Ze doen het goed hoor, maar we voelen het links, we voelen het rechts. Ja, en we voelen het ook van achteren. Ja, dus mensen, de regering doet het goed hoor. Ja, maar we gaan het merken. Ik denk dat het woensdag, dinsdag, woensdag wordt. Ik ga niet melden. Ik ga gewoon live komen mensen. En ik ga het achterlaten. En dan, met Brady, blijf deze video sharen op YouTube. Blijf deze op Facebook sharen voor jullie mensen. U prata boskopu. U prata boskopu mix masabi sepsa. Want woensdag, donderdag, of woensdag, dinsdag,
Monde, ik weet het niet. Dan natuurlijk maar aangeven dat me kotaki. Dan mo kan we toesani mensen. Mo kan we toesani en dan mo onderbouwen naar papieren. En dan mo potting. Misschien dat ik voor me nego lezen. Want Surinamers houden niet van lezen. Maar dan mo broke juno. Tak os ook goed doen. Dan mij karu derde wereldland. Maar alla kontra kasrana. Europa, China, India, Japan, Vietnam zou no sabi. En charu gudugwe. En dat binnenland. En dat foto. Ja toch? Wat hij hier gudu. Dat binnenland. Fada mij charu gudugwe. Sada mij libgi binnenland. Volgende week. Dat wij taki. En dat we luku. Voor wat chare waka. Mi hoop dat natuur gima krakti. Ja, power, lobby. Bondru makandra. En we gaan wisranang. Wisranang. We chare waka. Uno o chara chenchi kom. If uno bondru. Ano konoit. Daarom kan wisranang. Daarom takanga uno. Walasta ingeving. Uno luku seksa. Ulopu strefi. Want if uno abdati. Alla political leiders. Sane menen nga kondre disi. O charu gona oceaan. Dat de mo soru no. O me gudu de. Maar dat gudu o go e de egi saka. En dat wo voorkomelijk wisranan. Uno o chareko. Nanga u help. Share a video nanga a YouTube. U share mi boskopu. Make u grow. Ja toch? No movement. No power sa Jimmy. Ik wil iedereen bedanken die me share. Ik wil iedereen bedanken die mij positief of negatief bespreekt en ook schrijft. Mi lobe vallen. Uno kosi, maar u mag bekritiseren me voor wani. Mine spam. Maar uno kos me, anders mo block you. Sweetie lobby, wat sweet weekend en priseri. Ciao ciao. Lobby, lobby. So. Mevrouw Dalo, Papa Joanne, Effie, Bossa Marcel, Mercia, Patricia Cotra, Mikey Liter, Mahadeo, Meridin, Safa Dion, Liefel, Turki. Uno mapoto echter, you know. Molly Mol, Friede Berg, Marta Linger, Lin, Bossa Marcel Silver, Belly Boxmer, Bowman. Wow, well, iedereen bedankt. Ciao, ciao. Lekkere weekend mensen. Sukuyapi. President Sukuyapi. Arka poko ja president. Hi president. Lebih cale ko para tugo wasi. Ugo ne mi kondre na nabi. Quiere mi foto. ¿Te encuentra foto? Oh ja, mensen, breaking news hè. Fama fu abab ne baga. Ex-minister en Fada baga. I mean gado fu abab. Mensen, van ex-minister ne baga. Hij wordt directeur staatsolie. Ex-minister Belfort. Breaking news. Yara, hij wordt minister.
Ja, hij was minister Justitie, sorry. Hij was directeur, een van de directeuren van Staatsolie. Dan Brok en Juno. Kom ik even naar terug. Is ook fake news. Ja? Oei! We krijgen een nieuwe directeur bij Staatsolie. Belfort. Ja? Kan je nou niet... Is het fake news? Echt toch? Ik heb het gehoord. Kom ik niet aan jammer. Ai, Aisa. Breaking news, breaking news. Kom ik niet aan jouw directeur, Staatsolie. Brutisme. CV-tisme. We zetten Red Suriname. Belfort, Belfort, ja. Ja mensen, ai, ude. Kom dan stappen man, kom dan maar dansen. Kom bijna fake news. Want dan gaan we alles als aan tak naar bijna fake news. Corona pen. Suku yapi. Hey. Bedankt al lieve dame. Prettig weekend. Hoop voor jou een lekkere gezondheid, Lili. Maar dat zeg ik net. Vale, prikot aji. Ik heb het net gezegd al. Familitisme, witisme, Red Suriname. Hey. Wat is dat? Lekkere weekend, ai. Mensen, lobby, ciao, ciao. Bondro, Wistrana, ciao, ciao.